Omdat ik vannacht bijna geen oog dicht heb gedaan vanwege iets. Ik heb eigenlijk alleen maar wakker gelegen. En ik had zo warm, ik had koorts en ik voelde me niet lekker. Dus dacht vanmorgen, dan bel ik even de huisarts of ik van de week langs kan komen voor een paar dingetjes. En ik bel om 7:55, maar 8 uur gaan ze open. Maar denk, voordat ik Sterren naar school breng, bel ik even. Want stel dat ze zegt van kom maar langs zo. Dan breng ik Sterren naar school en dan ga ik gelijk door, want dat zit op dezelfde route. Dus ik krijg de assistent aan de lijn en ik zeg mijn naam en dat ik een afspraak wil maken. Het eerste wat ze zegt is, ja, we zitten eigenlijk voor deze week al helemaal vol. Er zijn geen afspraken mogelijk. Het is maandagochtend 7:55 en er zijn nog geen afspraken meer voor deze week mogelijk. Ja, weet je, dan dat soort momenten denk ik echt van, hoezo niet? De week moet nog beginnen, wat als mensen echt nog zieker zijn? En ik heb echt heel veel pijn nu op het moment, dus ik had echt niet zo, hoezo niet dan? Nou ja, uiteindelijk belden ze daarna terug dat het morgen vroeg om 9:45 wel mogelijk was. Maar dan kwam ik bij een stagiaire of zoiets. Ik zei, nou dat maakt niet uit, als ze maar weten wat ze doen. Maar deze huisarts die heeft in december al een fout gemaakt. En daardoor is Ster in het ziekenhuis terechtgekomen een paar dagen. Dus ik ben er nu eigenlijk wel dat ik denk, ja, best wel klaar mee. Dus ik ga van de week maar eens even op zoek naar een andere huisarts. Want dan denk ik, ja, je moet een week wachten. Moet je tegenwoordig inplannen wanneer je ziek wordt? Ik bedoel, dat denk ik echt, wat een gekke wereld is het af en toe. Maar in ieder geval dat. En ik heb net mijn vaders cadeautje besteld. Hij is 20 juni jarig. En 17 juni aankomende zaterdag. En dan neem ik jullie ook mee. Ik geef die feest. Want dan gaan we bij hem thuis. En we gaan uit eten en zo. Maar dan viert hij dus dat hij 65 wordt. En met pensioen is gegaan. En mijn broer en ik hebben, ik zit even te denken of ik het wel kan zeggen, maar ja. Mijn broer en ik die hebben geregeld, en Roy natuurlijk en de kinderen, dat ze een overnachting krijgen, of dat hebben we dan gekocht bij Preston Palace. Dat heb ik net betaald, heb ik net bevestigd en alles. Dus ik hoop dat ze dat leuk vinden. Ik schrok alleen echt dat ik dacht van één overnachting, ik bedoel, mijn ouders zijn me alles waard en zo, maar ik zag die prijs, ik dacht echt, fuck. Dan hebben we het gelukkig 50-50 gedaan, maar ik dacht, oh, dat is best prijzig. Maar goed, genoeg geklets. Ik ga proberen deze week niet meer te kletsen als vorige week, denk ik. Ik weet niet wel dat dat gaat mislukken, maar dat het wel echt een vlog wordt en niet allemaal praatvideo's. Want al vind ik het wel gezellig, moet ik zeggen, ik zit overdag best wel veel alleen thuis te werken en zo. Ook, er komen ook mensen hoor en ik ga ook weg, maar niet iedereen wil op de camera. Dus ik vind het dan soms wel een beetje stiekem gezellig. Hoe triest is het? Het is wel de realiteit. Ik ga me ook een beetje opmaken. Een beetje proberen mijn wallen weg te werken. Goedemorgen, ik wil jullie heel even een kleine update geven. Het is vandaag woensdag en ik ben weer thuis uit het ziekenhuis. Ik had maandag volgens mij verteld, want ik weet het niet eens meer zeker. Ik had maandag verteld dat ik naar de dokter zou gaan, maar dat ze een week vol zaten en zo. En dat ik dan uiteindelijk dinsdagochtend zou kunnen komen. Alleen maandagavond verging ik van de pijn. Mijn hele rug en mijn zijkant achter deden pijn bij mijn nieren. En ik kon eigenlijk alleen nog maar huilen en staan. Meer kon ik niet. Dus heeft Roy me in de auto gezet. Zijn we naar de huisartsenpost gegaan. En die hebben me eigenlijk gelijk doorgestuurd naar Almelo. Naar de spoedeisende hulp. En die hebben mij opgenomen. Moet even kijken hoe ik het vasthouden. Nog een beetje shaky. Dus ze hadden me opgenomen. Infuus erin gedaan in mijn hand. Dat doet nou ook een beetje pijn. Ik ben echt een zultje vandaag. Katheter erin gedaan. Dat doet pijn. En ja, heb ik 1,5 dag gelegen met een nierbekontsteking. Ik heb nog steeds een nierbekontsteking, maar de medicijnen zijn aangeslagen. Dus ik heb er nu iets minder last van. Dus ik kan nu thuis gewoon uitzieken. Daarom mocht ik naar huis. Ik heb het alleen hartstikke warm, want ik heb koorts. Ik heb nu 39 graden, dus ik moet dat in de gaten houden. En ja, vannacht ook, maar dan had ik de koude koorts. Dus was ik 4 keer uit bed gegaan van de kou. Topweek, echt topweek. Zoveel dingen te doen.
Maar mijn lichaam werkt niet mee. Dus mocht je denken gisteren, ik heb wel een beetje gefilmd in het ziekenhuis. Maar dat was raar om te doen ten eerste. Mijn batterij was leeg en ik lag met drie anderen op de kamer. Drie ouderen. Dus ik had echt zoiets van... Oké, het was een hele rare belevenis. En ik hoop niet dat ik weer heel snel in het ziekenhuis terechtkom. Want ze hebben wel heel goed voor me gezorgd. Goedemiddag, het is vandaag donderdag. En ik dacht, ik ga een soort van update weer doen voor de weekvlog ook. Want ja, ik... Ik ben ziek zoals jullie weten en dan gaat het weekvloggen ook wat moeilijker, want wat moet ik in hemelsnaam laten zien? Ik bedoel dat ik over de pot heen hang te spugen op dat medicijn en neem is ook niet zo interessant. En ik wilde toch wel weekvloggen, want ik hoop gewoon beter te worden binnenkort en dat het gewoon weer kan. Ik wil niet gelijk al de tweede weekvlog alweer opgeven omdat ik ziek ben, zeg maar. Dus dat. En mocht je denken, Bianca, wat zie je er verhit uit? Mijn haren zijn nat van douchen. Maar ik heb het zelf bloedheet. Want ik heb weer koorts. Of eigenlijk nog steeds. Het is nog niet gezakt. Maar eigenlijk voel ik me verder wel goed. De pijn in mijn flanken. Of hier in mijn rug. Oh, wacht. Ach, mijn factuur staat klaar. Dankjewel, Tele2. Mijn pijn in mijn rug valt mee. Of in mijn onderrug, waar de nieren zitten. Ik kon ook niet zitten, zo nu zit ik ook... Het is gevoelig, maar niet meer heel pijnlijk. Dus dat is, valt mee. Die medicijnen werken of de antibiotica kuur. Maar ik ben echt misselijk. Echt gewoon dat ik denk... Oké, ik zat te denken. Ik heb vanaf zondag geen warm eten meer op. In het ziekenhuis ook niet. Alleen broodje met kaas bijvoorbeeld. Of een beetje appelmoes. En ja, dat is het eigenlijk. Dus ik stond vanmorgen te wees gaan. Ik ben gewoon in 5 dagen tijd vanaf... Maandag werd ik dan ziek. 6 kilo afgevallen bijna. Dat ik echt denk, oké. Dus op zich dat is wel een pluspunt. Maar ik ben helemaal aan het bibberen. Omdat ik best wel trek heb. Alleen er is nu... Ik krijg nu een beetje trek. Dus dat is ook goed. Er is alleen er is bijna niks in huis. En ik kan niet alleen weg. Want ik ben alleen thuis. Ik kan niet alleen boodschappen doen. Omdat ik heel dizzy ben en zo door de morfine. En ja, er is verder niemand. En ik had zo'n zin in groentesoep. Dus in één keer bedacht ik me dat op thuisbezorgd.nl, geen gesponsord iets of zo, bij de keurslager. Een keurslager zit. Die zit hier vlakbij ook. En die heeft groentesoep. Dus ik dacht. Ik verwen mezelf met een kommetje groentesoep. Nou moet je daarvoor 10 euro bestellen. Dus ik heb voor 10 euro beleg en andere shit besteld. Wat ik niet ga eten ofzo. Maar dat ligt in de koelkast misschien voor mijn vriend vanavond. Maar ik dacht, ik heb zin in groentesoep. En dat is misschien ook wel goed voor me. Dat ik een beetje bouillon binnenkrijg. En hopelijk ook binnenhoud. Dus ik ga daar even lekker van eten. En ondertussen met jullie kletsen. En ja, dat eigenlijk. Het is wel een beetje raar hoor. Dat je dan... Zo in één keer voel op de een of andere dag. Maar de nierbekontsteking, daar voel ik zelf niet zo heel veel van. Maar dat komt ook door al die dozen medicijnen die ik hier gisteren heb laten zien. Ah, die soep is heet. Wat ook logisch is. Tadaa. Ik tril alleen, dat is een gek. Eventjes dit proberen open te kikken. Mijn haar is gewoon nog nat hoor, dus dat is niet vanwege het zweet of zo. Als je dat zou kunnen denken. Dan ga ik warme soep eten. Maar ja, ik heb er echt zo zin in. Ik zat vanmorgen al van, ik heb zo zin in een soepje of kuppensoep of iets. Maar ik heb alle laders nagekeken en er was niks meer in huis. Mijn groentesoepje zit in de kom. Het was een duur soepje voor deze keer, maar ik ga hier hopelijk lekker van genieten. Dus eet smakelijk. En ik zie jullie bij de volgende update. En hopelijk ben ik dan nog meer iets beter, zeg maar. Dus tot straks. Zo lekker. Goedemorgen. Het is vandaag vrijdag. En zoals jullie zien ben ik vandaag iets meer tot leven dan de afgelopen dagen. Ik schaam me rot. Want ik zat dus net de video's van de afgelopen week in een mapje te doen op mijn laptop. Ik denk, zelfs kijken wat ik al gevlogd heb. En bij sommige stukken klink ik gewoon echt helemaal zo. Maar dat komt door de medicijnen, denk ik. Hoop ik. Maar ja, het gaat vandaag eigenlijk best goed. Ik heb net een video opgenomen van de eten van de kruidvatshop vlog. Maar ik moet wel zeggen, ik heb een beetje make-up opgedaan.
Ik hoop alleen niet dat je het erg ziet dat ik het warm heb. Ik heb nog wel een beetje koorts. Maar goed, dat zakt vanzelf. Maar qua pijn en zo doet de medicatie heel goed zijn best. Ik ben nog niet meer zo misselijk. En ik heb wat kunnen eten en zo. En dat is allemaal goed gegaan. Dus ik dacht, ik ga een shoplog opnemen. Want die spulletjes staan hier al een tijdje. En die wil ik graag eigenlijk vandaag of morgen weekend online hebben. Ja, dus dat. Dus ik zal jullie laten zien hoe het hier nou eruit ziet. En wat ik zo eerst al even ga opruimen. Kijk, zo ziet de tafel eruit. Dus ik heb er even genoeg om op te ruimen. Dat ga ik even doen. Ga ik de was ophangen en dan ga ik weer rustig aandoen. Want ik wil niet gelijk weer heel druk gaan doen. Ik wil mijn lichaam wel nog een beetje rust gunnen. Ik heb mijn haren maar weer in de knot gedaan. Als ik het dan wat warmer heb, vind ik dat toch even wat fijner als het uit mijn gezicht hangt. Maar ik zat net te denken, als ik dit een beetje heb opgeruimd. Eigenlijk gaat de helft gewoon op de trap. En als ik dan een keer naar boven ga, dan heb ik het weer mee naar boven. Ga ik weer zo'n lekker soepje als gisteren bestellen. Ik heb nog steeds best wel zin in soep. Ik vind dat lekker. Maar ik durf nog steeds niet alleen naar buiten. Ik moet vanmiddag om 2:30 halen, want dan moet ik naar de dokter. Om mijn oren uit te laten spuiten, want dat heb ik ook nog. Daar zou ik dinsdag ook voor gaan. En dan gaan ze kijken wat ik voor medicijnen kan krijgen nog voor de misselijkheid. Dus dan moet ik wel alleen gaan. Want ja, Roy is gewoon mijn vriendje aan het werken. Niemand anders kan mee. Dus dat. En ik moet Sterren daarna ook ophalen bij een vriendinnetje. Maar tot die tijd, ik durf nu nog niet echt alleen naar de winkel. Dus ik zorg gewoon dat ik die soep straks lekker ga bestellen. En dat het thuis bezorgd wordt. En ondertussen gaan we kop. En dan kan ik een beetje gaan lunchen. En nog even tot rust komen. Maar ik ben al lang blij dat ik me iets fijner voel. En ja, dat. Ik vond gisteren wel rot. Want mijn vader viert dan morgen zijn feestje. En ik werd gisteren opgebeld. Ja, zullen we het dan maar verzetten? Zullen we het dan maar over 2 weken doen? Want ja, we vinden het wel rot als jij niet kan komen. Of als je er bent en je kan niks eten, drinken. En je bent ziek, zeg maar. En ik vond het heel lief natuurlijk. Dus ik had even opgehangen. Want ik was aan het douchen geweest. En ik wilde me aankleden. Ik had koud. En toen was ik me aan het aankleden. Dacht ik, nee, dat wil ik helemaal niet. Dat vind ik gewoon sneu voor mijn vader. Die heeft zich helemaal erop verheugd. En ja, je gaat er niet 1,5 dag van tevoren alles afzeggen. Nee. Dus ik opgebeld. Ik zei, nee, ik kom gewoon. Ik zeg of ik nou een beetje rijst eet. Of alleen ben voor de gezelligheid. Ik kom gewoon. En dat vond hij dan wel heel fijn natuurlijk. Want ja, hij wordt 65 en het is een soort speciaal feestje. Dus hij wil wel dat iedereen erbij is. Dus, maar ik dacht, nou ik ga gewoon. En we gaan ook gewoon. En nu dat ik ook wat eten binnenhoud, zo merk ik ook weer dat ik iets meer erbij ben. En iets meer energie heb. Dus dat komt morgen vast wel goed. Ik zal niet gelijk een hele Chinese maaltijd naar binnen werken. Maar het gaat om de gezelligheid en niet om wat je allemaal eet, vind ik. Dus nou, genoeg gekletst, maar ik ben wel blij dat het iets beter gaat. En ik hoop dat de pijn vandaag ook weg blijft, want dan is mijn dag helemaal compleet. Ik ben net bij de kapper geweest en zo ziet het eruit.